De Bilkers brengen de Jirpels naar de vreedsmerking Ljout. Er is publiek voor deze bijzondere rispingen, want dit binnen poëtische poorters. Jouw wangen lijken langwerpig. Dat is het gedicht wat aan de jutezakken met de aardappelen zit. De Beeldse Jirpelwieken zie je geerwerking maar de culturele haatstaat. Dat zwaargt voor een soort positieve aandacht en daar is het de boeren om te dwaan. Niet van dat kleffen. Nog een zak. Nee, het is perfect. Ben je een marketingman of boer? Ik ben boer op het beeld, hè. De poorters worden tiel toch Beeldse boeren. Die gaan naar Malta, daar is de andere culturele haatstaat. Want 2018 worden Frieske gedichten meegestuurd. En als de risping bij waarom komt, wordt er werk van Maltese dichters in de jutezakken dienen. Zijn de gedichten, ja noem het maar, poetic potatoes. En zo kregen de Jirpels uit Malta en hier is een artistiek leider van het beeld. Wat haar kunst en akkerbouw normaal kort te krijgen? Niks. Alleen, er zijn op het beeld heel veel kunstenaars. En vandaar dat we die verbinding hebben gemaakt. Dat we proberen mensen naar de boerderijen te krijgen. Naar het beeld te krijgen. Te laten zien hoe dat dan gaat. Wij willen heel graag dat er weer een positieve belangstelling voor die akkerbouw en landbouw. En met name ook die eerappel komt. En dan vind je van alles uit en dan slaat dat aan. En dat is natuurlijk fantastisch. Maar wij hebben geen marketingbureau die het voor ons bedenkt. Het komt bij onszelf weg. En misschien is dat wel de kracht. Gewoon lol, dat is gewoon een hobby. Ja, het kost me een bos geld. Hij puur uitrekenen. Maar ik had het hier niet om. Wat is er hier nou vandaag mooier? Een hele produrering op de markt. Boeren, burgers, buitenlui. Geven ze nou echt meer Jirpels terug? Nou, dat weten we niet. Hè. Dat is ook heel moeilijk te peilen. Het is alleen wel zo dat het natuurlijk nou een hele andere aandacht krijgt. Want daar gaat het om.